Goedemorgen. Morgen. Waar binnen we hier? Je bent hier bij de theaterwinkel van Teertske en Janske Jongsma. En al sinds 8 jaar. Ja. Nou zag ik hier al je rekken, maar klein, daar hing het hier van alles. Dan hebben we hier allerhande kostuums, hoe mag ik het nu voorstellen? Ja, je kan eigenlijk voor alles op theatergebied Nou, in de smink en hierwerk en de kleding hier kwam je het loon. Eigenlijk kan we een heel compleet plaatsje verzorgen. En klopt het dat jouw vrouw eigenlijk een beetje besmet gaat met deze hobby? Ja, via de sminkerij. Ja. Toen wij elkaar troffen, toen sminkte ik al. En dat is eigenlijk dat die ziekte is min of meer op haar hoer gaan. En zouden werk je we nou eigenlijk altijd te jaren. Ja. En hoe ligt het in tien van crisis met het kostumen voor hier? Het gaat eigenlijk steeds beter. Meestal hebben in tien van crisis willen ze wel eens wat anders. En net altijd denken aan ellende en dat soort zaken. Nee, voor hier vernemen we er eigenlijk niks van. Oké, maar je had je nou bij de gala geweest, we gingen door het carnaval. Maar we hebben boven ook nog een hele grote collectie. Dus je ren maar even mee, dan kun je altijd even zien wat er is. Nou, hier hing het dus van alles. En het hing het alweer wel een beetje wat op thema, want anders is er natuurlijk nooit weer wat waarom te vinden. Maar het gaat van markiezen, markiesinnen, markiezen, soldaten, nou ja, gevangenispakjes. Dit is een flinke collectie. Hoeveel kostuums heb je wel net hingen? Dat door ik net te season. Ik had er echt geen idee van. Maar dat zal enkele duizenden wezen, denk ik. Ik vraag het niet al even aan jouw vrouw. Hoeveel kostuums hoe je nou hing? Dat was ik net te zeggen. Wat is toen zijn, Teertske? Ik zijn enkele duizenden. Maar ja, dat is wel zo. Een trouwd stel, beide in deze handel druk dwaande. Hoe gaat die geerwerking? Het gaat heel best. Het enige wat wij net een jaar kennen is behangplakken. Maar verder gaat de geerwerking uitermate goed.